Vijfjarige jongen vecht voor zijn leven, dat is op Aruba. Een hele treurig verhaal van een vijfjarige jongen die urenlang in een crash, voor de crash in een van zat, in een vrachtwagen. Hij was daar naartoe gebracht, maar er niet uitgelaten. En toen eenmaal duidelijk werd dat de jongen urenlang daarin had doorgebracht, toen was de situatie dermate ernstig dat een ambulancepersoneel moest komen en hij moest worden gereanimeerd. Uiteindelijk is besloten om hem met een ambulance, met een luchtambulance naar Colombia te brengen. En de politie op Aruba vraagt iedereen op het eiland te bidden voor het jongetje, want de situatie is erg moeilijk. De toestand van het kind was kritiek, zo werd gezegd, maar ze hebben nog alle hoop dat het goed komt nu hij in Colombia is. Uiteindelijk bleek dat de jongen was opgehaald en dat hij gewoon vergeten was in de truck. Toen de ouders kwamen om te vragen waar het kind was, toen werd gezegd dat hij al naar huis was gebracht. Dat bleek niet zo te zijn en uiteindelijk bleek hij gewoon vergeten te zijn in de vrachtwagen voor de deur van de crash. De directeur van de crash heeft in media op Aruba al